naast me zetten. Multicolored faces and red hands and blue hands grasp at the shapes in his mind. Zit er niet doet weinig. Dat lijntje. Wat zou Stig dan doen? Waiting for their moment to fly. Leo. Vanavond 2 uur naar bed, 5 uur op, morgen vroeg. Zin in? Silver shadows spread over the landscape, draped over the background as a veil. And we're getting drunk while we look into The making of? Nee, dit is echt het verkiezingsprogramma. Nee, ik mag niet stemmen. Ik ben een Belg. En ik woon in België, dus ik mag helaas niet stemmen. Ja, we hebben een lange traditie bij L1 en de voorgangers ervan, dat hier mensen uit Belgisch Limburg werken. Dus ik heb er geen probleem mee. Je krijgt de schuld als het misgaat. Dat ben ik. Maar het gaat niet mis. whatever. Forever we keep our heads up high, our voices Zie je het? Ja, ik kan echt keihard op mijn bek gewoon. Knip, knip, knip. Is dat bang voor? Nee, ik ben me er wel altijd bewust van. Next question. We prayed for a little luck and came out smiling. When we looked up above, we saw the black and blue birds flying. Enrico, Hallo. wat ben je aan het doen? Hoezo? Je bent in beeld namelijk. Ik ben in beeld. Dit is Jeff. Gemeenteraadsverkiezingen zijn voor ons als regionale omroep wel echt de verkiezingen waar we echt iets toe te voegen hebben. In alle kernen en dorpen en gemeenten hebben we wel voet aan de grond. Heel af te maken draperen wij dit met een onsje garnalen. We zitten niet voor de katse kut dadelijk daar. Voor wie? Voor de wat? Je bent op tv. geworden met de televisie. Forever we keep our heads up high, our voices strong. Ja, je kunt wel zeggen, burgemeester Kammer zoekt de randen van de kieswet op. Nieuws komt echt één voor één per gemeente binnen, dus het is voortdurend nieuw wat er gebeurt. Het lijkt heel simpel op tv als je thuis ziet, als je op de bank zit. Hoe laat ga je naar bed? Het zal wel een uur of 2 worden vannacht. We zijn live in Roermond, in Meersen, in Venlo, ook in Bergen, Moerkom-Middelaar, de kop van Noord-Limburg dus. En hoe laat sta je op? Ik moet om 5:30 hier zijn. En we hebben nog verslaggevers in Maastricht en Heerlen. Ik heb een kamertje geboekt hier vlakbij. Het project zijn we begonnen in november. Het is namelijk een hele voorbereiding. Met? Met mezelf. Ik ben me er natuurlijk wel bewust van. Dat als die lamp dadelijk brandt, dat ik denk, oei, opletten. Ik moet even mijn hand hier houden, want er is schmink op mijn broek beland. We keep our heads up high. Wie wordt de grote winnaar van de gemeenteraadsverkiezingen in Limburg? Goedenavond, dit is Limburg Stemt. Een uitgebreide live-uitzending de komende